In het kader van de door de regering gevorderde zendtijd voor lokale omroepen volgt nu een uitzending van Radio Bergijk. Radio Bergijk. Het radiostation voor Bergijk. Wat zeg je, Tedje? Oh, hij drinkt niet een kopje koffie mee? Hij is al meteen weg? Maar waar is hij naartoe dan? Oh, ja, ja. Oké, hartelijk welkom, dames en heren. Peer is op reportage en wij beginnen met een korte mededeling. Er is een nieuw internetadres geopend in Bergijk. En dan moet u intypen, als u een computer heeft, www.lintzagen, widiazagen, schaafbeitel, kettingzagen, vreeskoppen, bovenvrezen, handzagen, metaalcirkelzagen, boren, messen, scharen, kartelmessen, veetondeuzen en renetten.nl. Radio Bergijk. Tijdje, lopen we? Ja. Goed, dames en heren, het is alweer een tijdje geleden dat wij aandacht konden besteden aan een initiatief van Café Beeks. Behalve het natuurlijk het Happy Hour, de pijlpinda's, et cetera, et cetera. Toon! Ja, hallo! Toon, heb je al aangekondigd? Nee, ik ben nu aan het aankondigen. Oh, sorry! Dus blijf even nog stil, want ja, anders okay, goed. Kan niemand meer aan touw vastknopen. Ja. Ik krijg wel een seintje van je, hè? Ja, ik krijg een seintje. Het seintje klinkt ongeveer zo. En als je dat seintje hoort, dan kun jij erin komen. Ja, okay. Goed zo, ja. Stil, dames en heren. Beeks heeft dus weer een initiatief. En dan zult u zeggen, oh ja, wat dan? En het is namelijk het volgende initiatief. Meneer Beeks heeft een dart marathon op touw gezet. En daarvan is de bedoeling dat de deelnemers het, zeg maar het uurrecord, of nou we zeggen het duurrecord darten gaan vestigen. Nou, Peer is ter plekke en brengt verslag uit van, van deze poging. En ik zou zeggen, Tedje, kun jij dat sein nog een keer aanzetten, zodat Peer weet dat hij kan beginnen? Ja, Peer, je kunt beginnen. Toen was dat hem? Dat was het sein. Oké, ik ga beginnen. Goed, dames en heren, goeiedag. Dit is Peer van Eerstel. Ik sta hier voor Beeks. De deur is nog dicht. Ik kijk door het raam naar binnen en het is een drukte van belang. Nou ja, drukte van belang. Ik zie twee mannen. Die staan de pijltjes te gooien. Ik moet even wachten tot ze opgehouden zijn, want dan kan ik naar binnen. Want de pijltjes gaan voor de deur langs, zal ik maar zeggen. Dus ik moet even tellen. Wacht even. Er komen een paar pijltjes langs. Even wachten. Dus dan kan ik zeggen dat het gaat om... Ik weet nog niet hoe ze eten. Nou, even wachten. Ja. Daar, nu kan ik naar binnen. Nou, ik ben er onderdoor gedoken. Ik loop eerst even naar de heer Beeks. Weg! Oh ja. Je moet weg! Pardon. Peer van Eersel, Radio Bergijk. Kijk, ik kom verslag doen van uw poging. Ik praat eerst... dacht u rustig verder. Ik praat eerst even met de heer Beeks. Dag meneer Beeks. Dag. Wat is dit dan weer voor initiatief? Ja, nou u het zo vraagt. En op dit moment weet ik het eigenlijk ook niet meer zo precies. Het leek een heel goed idee. U dacht dat het veel publiek zou trekken, hè? Ja. Maar er is helemaal niemand. Er staan twee mannen te darten. Ja, en dat al zo'n kleine 51 uur. Raak, ik heb geraakt. Ik heb het bord geraakt. Oh ja, goed. Ja, het bord is weer geraakt. Goed, ik ga even... Dat doet. Het zijn de heer Peter van Dalen. Ik ga even liggen, goed, meneer Van Eersel. Ja. Ik ga even liggen. Je kunt een beetje aan de kant gaan, meneer. Mag ik nog een biertje? Mag ik nog een biertje? Volgens mij ben ik aan de beurt om te gooien, maar maak de pijltjes. Het lijkt mij verstandiger dat u niet meer zoveel drinkt. Goed, want de pijltjes gaan werkelijk alle kanten op. Er zijn weinig beschadigingen te zien aan het dartbord zelf. Hoe laat is het? Ik heb afgelopen uur heb ik het bord dus twee keer geraakt. Huub hier. Ah, ik wil een biertje. Maar ik dacht, voorkomen zit hij er doorheen. Kijk, uw poging kost mij mijn muren en mijn behang en mijn gordijnen. Dat is toch de afspraak?
Nee, u zou het dartboord zoveel mogelijk proberen te raken. De afspraak was dat wij zouden darten. Dat doen wij bij darten. En dan zouden wij het bier krijgen. Gooi nou je pijltje, want anders, dan, lang mogen anders, dan, anders is het record ongeldig. Gooi je pijltje. Gooi je pijltje. Huub, gooi je pijltje. Echt goed, ik gooi... Nee, niet aan mij, niet aan mij. Nee, hij is weer een... Is weer een lek voor mij. Goed zeg. Goed, nou, we kunnen even, geloof ik, gereglementeerd pauzeren. U mag steeds ieder uur 5 minuten pauze houden. Dan kunt u even een biertje nemen. Meneer Beeks, als u even een biertje tapt... kan ik ondertussen even een klein gesprekje voeren met... een van de heren is Huub Visser... Goedemiddag. Ja, goeiedag. En u bent bijna bij het record, hè? Is dat zo? Ja, ik heb geen flauw idee meer. Ik weet niet meer. Dat weet meneer, misschien Peter van Dalen. Weet u het nog, het uurrecord? Het uurrecord was... Het is... het was 46 dagen. 46 dagen. Dus u heeft nu 2,5 dag erop zitten? Ja. Ja. Meneer Beeks? Ja. Het record is 46 dagen. Ik wil dood. Moet u even wachten. Oh, 46 dagen, dat is 1,5 maand. En meneer Beeks, u heeft gezegd dat de heren mogen hier aan het dart uurrecord werken. Ja, en dan geeft u ze gratis bier. Bier, ja. Dat was de deal. En de heren zijn vrijdag begonnen. Nou, schenk er nog eens bij. Limonade, glazen, jenever, te denken. Daarvan hebben ze er nu 57, de man. Oh, dus u houdt het wel netjes bij? Ja, want ik moet natuurlijk uiteindelijk met de belastingen dit op een of andere wijze zien te verantwoorden. Goed, en u had gehoopt dat het veel publiek zou trekken? Dat was natuurlijk voor mij het aantrekkelijke. Daar zou je voor zorgen, ja. Maar er is niemand opkomen daar. Maar het is nog 44 dagen, dus de 5 minuten nog op, wel de mogelijkheden, daar gaan we weer. Was het jouw beurt of mijn beurt? Volgens mij moet jij Huub gooien, maar. Oké, daar gaat ik. Gooi maar. Waar is het bord? Nee, dat is daar niet. Zoek even goed. Probeer even het bord eerst in je vizier te krijgen. Oké, goed. Ik verlaat ondertussen het café. Ik ga weer naar buiten. Ja. Pas op. Oh, ja. Ach, wat doe je nou? Ja. In mijn arm. Sorry, ik was bezig. Ik ben weer buiten. Peer, Toon, hoor je mij? Ja, Toon. Ik moet eerlijk zeggen dat ik door deze reportage niet echt een heel helder beeld heb van wat daar precies gebeurt. Misschien kun je straks nog even in de studio het wat helderder uitleggen, want dit klonk vrij chaotisch. Nee, maar het was een initiatief van Beeks. Oh, natuurlijk. Dat verklaart een hoop. Dus. Kom jij weer deze kant op? Ik kom weer deze kant op, want er was verder als radioman weer geen eer aan te behalen. Nee. Ondertussen draaien wij hier eventjes dartmuziek. Oké, dartmuziek. Ik kom eraan. Ja. Je zet de taartmuziek maar uit. Is Peer alweer in de buurt? Ja. Zo, hè? Ja, daar ben ik alweer.
Ja, sorry Peer, maar wat gebeurt er dan nou? Nou, er stonden twee mannen een beetje in het wilde weg te smijten met scherpe pijltjes. Je hebt er eentje nog in je arm zitten. Ja, kan jij even? Ja. Ik durf het zelf niet, ik kijk niet. Niet kijken. Weet je wat de truc is? Nee. Dan moet je zeggen, ik tel tot 3, 1, 2, 3 en dan doe je het bij 2, want dan verwacht ik het niet. Ja, dan gaan we dat nu doen. Oké. Tel tot 3? Ja. En bij 2 doen, hè, bij 2. Ja. Dan verwacht ik het niet. Nee, dan verwacht je het niet. Ja. Tel tot 3, hè? Ja. En dan bij 3 trek ik hem uit, ja? Ja. 1. Heb ik hem al uit. Nou, je deed bij 1. Ja, want anders had je het. Ik zei toch, je moet bij 2 doen. Dan verwacht ik het niet. Ah man, dat is zeer. Nou, er stonden twee mannen een beetje zwaar in de olie, in het wilde weg met pijlen in het ronde te smijten. Ja. En de heer Beeks die zat te turven wat ze aan het drinken waren. Ja. En zat dat was niet kinderachtig. Nee, zat hij op een krukje erbij te huilen, Beeks. Nou ja, hij was in ieder geval zwaar depressief. Ja. Nou, wat gaan we doen? Wat is dit trouwens? La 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 la. Wat heb je daar? Ik... Jezus, ik wist helemaal niet meer dat ik had... Dit is een... Dit is een gedicht wat ik ooit geschreven heb. Jij? Voor jou. Een gedicht? Ja. Jij? Ja, ik heb... Ach, dat was ik helemaal vergeten. Oeh, ik heb ooit... Staat er een datum? Hoe oud is het? Wanneer was het? Dus, even kijken, 9,5 jaar geleden. 9,5 jaar geleden? Ja, een beetje in de laatste stuipfase van jouw huwelijk. Och... Ja, die zwarte periode. Ja. Heb je toen een gedicht geschreven? Ja, ik weet dat ik toen aan één kant met jou... Och, zal ik het eens voorlezen? Nou, lieve... Nou ja, oké, goed. Doe maar. Voor Peer. Gezien. Ik zie hem strompelend huiswaarts gaan. Ja, dat was toen zo, ja. Dat is nog steeds zo. Ja, dat is waar. Zeker op vrijdagmiddag. Ik zie hem strompelend huiswaarts gaan. Zijn zoontje trapt lustig achter hem aan. Ja, dat zat meer in mijn kop, want je hebt geen zoontje, maar goed. Zijn vrouw loopt achter de kinderwagen. Die had geen kinderwagen, maar dat was zeg maar dichterlijke vrijheid. Kijk, een boodschappenkarretje. Ja, denk het. De tuin stond vol boodschappenkarretjes van de Aldi. Ja. Die wou ze nooit terugbrengen. Daar zit een lamlendig voor, ja. Die dikke hoeren. Nou, luister nou even. Zijn vrouw loopt achter de, achter het Aldi-karretje dan aan, zeg maar. Ik wil hem in een opwelling wat vragen. Maar dan slaat hij teder en liefdevol zijn arm om haar. Je kunt zien, ze houden van elkaar. Om haar heen moet het zijn. Oh ja. Maar dan rijmt het niet meer op elkaar. Nee, precies. Ze nemen een moeilijke horde, maar dankzij de liefde komt alles in orde. Maar ja, dat was dan misschien... Kon je toen nog hopen? Kon je nog hopen, ja. Ik sla mijn oogleden nederig neer. Ik heb geen vragen meer. Misschien zie ik hem spoedig weer. Hopelijk is hij dan wederom... De oude, vriendelijke Peer. Heb jij dat geschreven? Ja. Wat een onzin. Nou, oké. Dames en heren. Radio Peer. Dat was de uitzending van vandaag. Peer en ik hier gaan een kopstoot drinken. Niet bij Beeks, want dat klinkt mij iets wat te gevaarlijk. Dus moeten we even kijken waar we dat te gaan drinken. Voor alle zieke bergeikenaren zeg ik beterschap. En alle gezonde mensen, kop op. Je bloedt nog aan je arm. Ach ja, kun je er een pleister op plakken? Ja. Moet je zeggen, 1, 2, 3. En dan moet je hem plakken. Bij 2, dan verwacht ik hem niet. Oh ja. Let op, ik tel tot 3. Ja, en bij 2, hè, plakken. Ja, ja, dat je die verwacht, hè? Ja. Oké. 1. Zo, hij zit erop. Ja, dat geldt niet. Hoezo? Nou, trek hem eraf. Ja, bij 2 trekken. Dus 1, 2, 3. En dan bij 2 trekken, want anders ik tel tot 3, hè? Ik het. Ja. 1, 2, 3. 4, 5. Ja. Denk het bij 5. Bij 6. Denk het bij 6. Je hebt al 5 gezegd. Oh, dan moet het even overnieuw. Plak hem er even op. Ja, bij 2. Ja. 1, 2, 3. Nee, wacht even. Nee, deze plakt niet meer. Nee, plakt niet meer. Nou, pleister zijn op. Sorry. Nou, we gaan mijn kop zo dalen. Ja. Doe maar een stukje toiletpapier erop. Ja, ik hou mijn vinger er wel op. Ja. Bij 2. 1, 2. Zo. Verwacht ik mijn eigen vinger niet. Ja.